En dan is het best vol te houden met de zinnen erbij. En we hier nu het flink wat zinnen. En het waaide minder hut als juster. En dan is het in de leiden en uit de wienwaai goed uit te houden. Kun je best nog wel in boeten zitten of op het terras. En de komende dagen, het wordt staan gewoon warmer. Het wordt echt warm, begint takkenwieken. Simmerwarmte. Ik zet het op een berichtje. Joen. Net volle wien. De wien valt haast heel de voet. En het gaat heel vlug. En vannacht temperaturen tussen de 9 en 12 graden. Mooi opklarings en mooi bewolking. De wind vannacht zuid-zuidoost. En die zal letter vannacht weer aanhouden. Wordt dan krachtig in het kust- en waardgebied. En boven die maar. En dat betekent een waskoging van de watersport. Nou, dat zullen we morgen krijgen. Morgen eerst buien, maar kon ze op tongen misschien wel een aantal pittige buien, misschien ook wel windstippen. Dus die waskoging staat nog heel tijd voor die watersport. En vierders, in de middag kunnen we overal heen. Hebben het droog waar, hebben de zinnen erbij en zandje rond 20 graden. Maar er staat wel een krachtige onthudde wind voor boven de Marne in het kust- en waardgebied. En de windrichting west-zuidwest, dus een serieuze waskoging van de watersporten die blijft te staan. Sneeuw is noordendag. Sneeuw wordt een dag met zinnenbewolking, temperaturen, jontje rond 23 graden, kan er best op terug een simmerdag. De wind matig of vrij krachtig en die komt dan uit west tot zuidwest uit. We zoeken vooruit naar een maandje en het is maar tegen warm maar. De temperaturen gaan op naar de 24, 24, 26 graden. Maar we hebben kans op een enkele ruim of tongerbui, hoewel de meest actieve buien zuidelijk liggen blijven. En dan, de waasje is het minder warm, maar met 20, 21 graden kan het er nog op terug. En een bui. We moeten morgen maar weer even in het waasje.